Wijk van de Mini Unlimited. Oh, ja, dat is. En daarbij zijn er een kampioen in de maand hierin. En een enorme bond vermogen in deze. Maar net iets los, misschien wel ideaal in de voetbal. De voorwielen liggen er wij op de man. Nee, dat is echt zo. Dat je niet gemiddeld maar 1 keer over de tijden rijdt. Nou, dat gebeurde dus gisteren met de Volvo.